Anja Prins, statenlid VVD, stond namens de provincie Gelderland lijnrecht tegenover het Arnhemse vervoersbedrijf Willemsen de Koning woensdagochtend in de rechtszaal. Het noodlijdende vervoersbedrijf gaf woensdagochtend aan met onmiddellijke ingang te stoppen met het regiotaxivervoer in grote delen van Gelderland. De provincie is het volkomen oneens met het bedrijf en had daarom een kort geding aangespannen. Nou, wij hechten heel veel belang aan een goede kwaliteit van vervoer voor deze doelgroep. En gebleken is dat dat in de praktijk niet zo uitgepakt is. Kijk, de vervoerder heeft een aantal zaken niet gedaan. En wij zijn met een nieuwe aanbesteding gestart. En met ingang van 1 juli zijn er ook andere vervoerders die dan dit gaan overnemen. Ja. En hoe heeft het zo kunnen escaleren eigenlijk? Het heeft te maken, denk ik, achteraf dat hij veel verlies geleden heeft op zijn ritten. Het aantal ritten is aanzienlijk afgenomen. En dat heeft tot gevolg dat er financiële problemen zijn ontstaan bij het bedrijf. De provincie eiste dat Willemsen de Koning door zou gaan met het vervoer, maar had inmiddels al wel alternatieve vervoerders geregeld voor belangrijke groepen mensen. Het zou kunnen zijn dat hij het gewoon niet na kan komen omdat hij failliet gaat. En dan moet je een alternatief beschikbaar hebben. En we hebben natuurlijk gelijk nu noodoplossingen getroffen. Onze gedeputeerde is daar gelijk mee aan de slag gegaan. En die heeft in ieder geval geregeld dat er vervoerders zijn die hebben aangeboden van wij nemen het tijdelijk over. Ja. En op wat voor een termijn kunnen die andere vervoerders aan de slag? Ja, daar zullen nog gesprekken over moeten plaatsvinden. In ieder geval hebben wij voor de korte termijn geregeld dat de mensen die al afspraken hebben staan, met name mensen die in een rolstoel zitten of visueel gehandicapt zijn, dat die voor hun bijvoorbeeld een afspraak naar het ziekenhuis absoluut vervoerd gaan worden. Dus dat is gelukkig al geregeld, zodat dat op korte termijn gewoon door kan gaan. Beide partijen geven elkaar dus de schuld van de ontstaande situatie. Volgens Willemsen de Koning is de provincie 2 weken geleden gestopt met de betaling van voorschotten voor de regiotaxis. Het ging om bijna 1 miljoen euro per maand. Daarbij kwam de Arnhemse taxionderneming in financiële moeilijkheden. Nou, ik kan daarvan aangeven dat er natuurlijk al eerder een kort geding heeft plaatsgevonden in december. En dat heeft geleid tot het feit dat dit bedrijf de voorschotten moet terugbetalen. Het gaat om forse bedragen, natuurlijk 1 miljoen per maand. Dat is natuurlijk het belang van de gemeentes en de provincie. Waarbij we gewoon gevraagd hebben of hij wel zijn prestatie kan blijven leveren. En nu blijft de vervoerder gewoon zelf in gebreken, doordat hij de vervoerder niet meer wil leveren. En daarmee zijn natuurlijk deze mensen gedupeerd. Dus wij spreken juist de vervoerder op aan dat hij zijn prestatie moet leveren. Rond 11 uur werd de zitting geschorst, zodat beide partijen konden bekijken of een hervatting van het vervoer tot de mogelijkheden behoorde. Maar een definitief akkoord zat er niet in. De rechtbank sprak om 2 uur het verlossende woord voor partijen en betrokkenen. Wat vindt u van de uitspraak? Ja, de teleurstelling aan de ene kant, aan de andere kant ook niet geheel onverwacht. Hij verandert alleen weinig aan de situatie waarbij we verkeren. Het leidt niet tot een oplossing. Wij waren niet in staat om die regiotaxi te verzorgen vanwege de financiële problemen. Met name de problemen veroorzaakt door die bevoorschotting van de provincie. En dat zijn we ook niet. Nee, dus er gaat niks veranderen. Gaan jullie wel rijden dan? Nee. Niet? Nee. Maar het moet wel, dus hoe gaat dat in zijn werking dan? Voor mijn positie van respecteren de uitspraak van de rechtbank, uiteraard. Maar we zijn in een mogelijke positie om daar uitvoering aan te geven aan die vervoerscontracten. Zolang de provincie niet zoals afgesproken die maandelijkse vergoeding van de vervoerskosten van ruim 9 ton weer op tijd betaalt. En niet pas 6 weken na afloop van de maand waarin de ritten gereden zijn. Ja, dat gaan ze dus ook niet doen. Nee. Nou ja, er bleek vandaag wat beweging in te zitten. De zitting is een paar keer geschorst. De partijen hebben weer aan tafel gezeten. Wij hebben gezegd, het kan heel makkelijk opgelost worden. Keer terug naar die voorschotsregeling zoals die bestond. Meer dan 1,5 jaar lang, bijna 2 jaar lang. Geen enkele reden om daarmee te staken. Dan heb je als provincie ook minder extra kosten. Die maken een enorme extra kosten door het inschakelen van alternatief vervoer. Je houdt de werkgelegenheid van 376 mensen overeind. Mm-hmm. En je geeft de passagiers weer een goed en betrouwbaar bestuurssysteem. Ja. Dus de uitweg is eigenlijk heel simpel. En dat kan allemaal gedreigd worden met dwangsommen en boetes en dergelijke. Maar dat maakt voor iedereen, voor ons, maar ook voor de provincie, de problematiek alleen maar groter. We vragen dus ook geen extra geld aan de provincie, even voor alle helderheid. We vragen alleen
om het zo maar te zeggen, dat ze de rekening op tijd betalen. Dat ze niet 6 weken moeten wachten.